mensen van je moes. Ik ben Jason en vandaag gaan wij het hebben over de top 5 irritaties aan social media. Dus niet, de top 5. Want normaal gesproken doe ik de top 10 als ik een top maak, zeg maar. Dit keer niet. We gaan naar nummer 1. Je hebt van die Instagram accounts die irritant zijn. Je hebt namelijk Instagram shoutouts van een paar Instagram mensen accounts. Dan volg je een Instagram account en dan zeggen ze volg deze gozer, want hij post dit en dat. En dan wil je hem volgen en dan accepteert hij het. Want 9 van de 10 keer is het een privé account. Hij accepteert en dan niks. Maar dan heb je niks. Wat beloofd is, staat erop. Toedoen is altijd wat mensen wel eens doen. Weet je, het is gewoon een beetje wat bij de mensen hoort. Iedereen doet er wel eens een keertje stoer, ook ik. Vooral de kleuters. Die zijn het gevaarlijkst. Er zijn dus mensen die stoer doen op social media en dan een grote mond hebben op social media. En vervolgens kom je ze in het echt tegen en dan doen ze niks. Zulke mensen heb je. Daar kun je mateloos van irriteren. Ja, maar dan ook echt. Ja, je hebt ook van die accounts die allemaal fake dingen maken. Zoals op YouTube tegenwoordig. Waarom? Bij de YouTube community van 2016. Ja, yeah. Je hebt YouTube kanalen, die maken dan pranks. En die zijn niet echt. Die huren mensen in om dan mee te spelen. Of van die ontvoeringen, die ook niet echt zijn. Want mijn vriendin is ontvoerd. Abonneer en like, dan ga ik haar redden. Anders gaat ze dood. Snap iemand die logica? Ik niet. Reclames, dat heb je overal tegenwoordig ook op Instagram. Ja, dat vind ik ook ziek irritant. Maar dat heb ik niet alleen op Instagram, op Facebook natuurlijk, Twitter, Snapchat. Ook op Snapchat, dames en heren. Je hebt het overal. Ja, ouderen. Oh my gosh, ouderen. Als er dan ouderen op social media zitten, dan weten ze ten eerste niet hoe het moet, waarom het nuttig is. Dat weet je dan ook niet, eigenlijk, waarom het nuttig is, maar... Okay. Ze gaan je checken. En mijn ouders doen dat dan niet zozeer. Maar er zijn zeker ouders die hun kinderen checken. Vooral op YouTube, Instagram, what no. Wat ik dan ook niet snap is dat dan sommige kinderen mogen niet op YouTube. Maar mogen dan wel op Snapchat, Facebook, Instagram en zo. Als ze niet op YouTube mogen, laten ze dan ook sowieso niet op social media. Ja, dat waren ze allemaal. Moest dat Jason? Ja, dat moest. Dus, vonden jullie deze leuk? Toch nog een beetje leuk? En dan blauw ik hem op. Wil je meer? Van dit soort top 5, 10, 4, 3, 2, 1, of weet ik veel. Laat het dan even weten in de reacties hier beneden. Of genoeg duimpjes omhoog. Zie je wel. En dan zie ik jullie woensdag weer met een vlog voor Timmy's verjaardag. En ik, Paard Veluwe meer. En dat ik ga sporten met Niek. Ik zie jullie later.